kan er overal. Pas dikit deh oh. Pas Bisa alsjeblieft, ik heb alcohol ingepakt. Een pakje. Oei. Zat erin? Wat zit erin? Hela. Ja, leg dat maar in de zak. In de zak doen. Plastic zak. Oeh. Kijk zo. Hij is aan het dweepelen. Ja, dat kan er niet Ja, aftrekken. papa moet helpen, denk ik. Ik denk papa helpen alsjeblieft. Papa helpen? Allee, in de zak. Is ze. Kijk eens. Zo, open doen. Dat niet. Meer ene kant vasthouden. Ja, in de papa moet de papa. Oei. Amai. In de zak. In de zak. Oei. Nee, maar. Dat wil thuis ook. En nog hè. In de zak. Amai. Nou, moet erop zijn op anders gaat smelten. Maar de zon is niet zo warm. Ja, maar de zon is heel warm. Als de wind. Als de wind Ja, dat is wel weg. Ja, dat is wel goed. Als de schrauwe wind is dan. Alleen in de zak. Nee, dat zeker niet. In de zak, schat. Nog, wat is dat hier? Water, maar wat is dat? Heb je gezien? Ja, maar water, wat is dat? Laat je even gezien zelf. Ja, de bal in het water hè. Hier nog, hè? Kijk, hè? Heb je nog niet gezien? Oh, van een ander. Bravo! Ja. Amai, bravo. Ja. Snap je? De grote. Die grote Ja, de grote, hè? Merel, die grote paashaas. Wat is die? Dat is een grote. Aan de grote hè. En ook kiezen. Merel, dat is ook hier. Ja, maar hier ook zeg. Dat is eigenlijk een pot. Nog zeg. Ja, Oei. dat is ook de Dat is een moeilijke hè. Hoe moet je dat Dat is een moeilijke hè. Papa moet toch helpen. Trekken hier. Trekken. En nu, ja. Ja, laatste. Dit is sterk hè. Oh. Nino. En die? Oei. Ops. En hier ook nog. Amai. Hier heeft de paas als veel werk gehad. Chocolaatje. Volgende jaar zijn met twee. Ik denk Ambras volgende jaar met de twee. Dat gaat ook aardig. Nog iets? Aan zoeken hè, Merel. Zoeken, hè? Dank u. Nog. Zoeken. Ja, maar dat is vol te koud daarop te spelen, hè.
Pakken. Pakken. Let's go stick for the swimmen. Ik denk Midden. aan alles. Kijk eens daar. Pak het dan. Trekken ze. Kom eens hier helpen bij papa. Kom eens Kijk helpen. eens helpen. Papa helpen. Mereltje helpen. Ah. Voilà, zie. En is nog één, hè? Oh, Niet dat vergeten. zijn de stoppen. Hop. Hop ze. En hier ook nog. Oei, oei, oei. Je moet oppassen daar, hè. Scarpen. Moet helpen, denk ik. Ja. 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 Dan nog één. Nog één, zeg. Oei, Lucky, niet doen, hè, Lucky. Nee, wat Lucky, dit had je. Nee, Lucky. Joepie. Die honden gaan ook eerder raken. Oh, nog één naar hinder. Nee, hoor, dat is nog één naar hinder. Zeg, kijk. Hinder. En maar mee. Hier, kom. We zoeken, hè. Hier, kom. Goed zoeken, hè. Nou, goed kijken, hè, Merel. Hopla. Alla. Alles gevonden? Dat weet ik niet, hè. Voilà. Alsjeblieft. Alles gevonden? Nog eens zoeken. Dan maar naar living. Ik kom daar ook al op pakken. Fijn. Een bal, ja. Ja, ja. Goed gekeken. Wil je alles bij nu? Oei, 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 die is op een dingetje. Rustig. Allemaal. Alright, kijk, we gaan naar binnen. Kijk.